Waar moet ik beginnen? Er zitten zoveel leuke speelfeatures op. Oh, dan kan het ook. Maar dan heb je gelijk een ander soort schip. 3, 2... Ik heb hier 75383 Lego Star Wars Darth Maul's Sith Infiltrator. En dat is een heel gevaarlijk schip met een heel gevaarlijk figuur erin, namelijk Darth Maul. En die gebruikt dit schip om zijn vijanden op te sporen en te achtervolgen. Daar heeft hij een hele hoop hulpmiddelen voor. Maar voordat we echt de diepte induiken, kijk ik graag eerst eventjes naar de doos. En die ziet er hartstikke gaaf uit. De achtergrond, Tatooine, te herkennen aan 2 zonnen en vooral heel veel zand. Wat verder opvalt is dat Saw Gerrera hier in deze doos zit. Die heeft niet zozeer iets te maken met de Infiltrator of met de Phantom Menace film waar dit schip vooral in zit. Maar het heeft alles te maken met het 25-jarig jubileum van Lego Star Wars. In sommige sets krijg je een jubileumsteen en in sommige sets krijg je een jubileumfiguur. En hier krijg je een figuur bij. Daarnaast zitten Darth Maul, Qui-Gon Jinn en Anakin Skywalker nog in deze set. Dus hij heeft ook daadwerkelijk figuurtjes om te achtervolgen. Even kijken wat er op de achterkant nog te zien is. Nou, daar gaat hij al hoor. Hij gaat er recht achteraan in zijn Bloodfin Speeder. Onze Darth Maul Sith Apprentice is het. Het is een leerling nog van de slechterikken. En het schip zelf, waar het vooral om gaat, zit boordevol met leuke speelfeatures. Zoals het afschieten van raketten met een veermechanisme. Je kan zelfs probe droids, sondes, laten vallen uit de onderkant van het schip. Want ja, Darth Maul kan niet in zijn eentje een hele planeet verkennen. Daar heeft hij robotten voor. En die zitten ook in dit schip. Super gaaf, zo te zien past alles er ook in. Ja, over erin gesproken. Ik ben wel eens benieuwd wat er in deze doos zit. Ik ga hem openmaken. Zakje 1 is gebouwd en dat is Darth Maul op zijn Bloodfin Speeder en 3 van die DRK-1 sondedroids die hem helpen met het afspeuren van de planeet naar in zijn ogen slechterikken. En het is nu tijd om te beginnen aan zakje 2. Het boekje zelf is verder niet heel spannend. Je ziet dat je de Builder-app kan gebruiken, maar ik gebruik liever papier. Er wordt even uitgelegd hoe de Brick Separator werkt. En dan ga je meteen lekker aan de gang met het bouwen van Darth Maul, zijn droids. En zo ben ik nu bij zakje 2 en ga ik lekker verder bouwen. Zo, even Anakin zijn haar geven. Zo, ik ben al halverwege, Anakin net af en het bouwwerk schiet ook al lekker op. Ik zie er al wel een Sith Infiltrator in met die herkenbare driehoekvorm van de bad guys in Star Wars. Er zitten ook al wat speelfeatures op. Bijvoorbeeld kan je al een landingsgestel uitklappen. Ik heb al een bedieningspaneel gebouwd, dus hier komt straks de cockpit. En hier zit een klepje dat ik nu heel vakkundig omhoog zit te houden. Maar daar horen die DRK-1 droids natuurlijk in. Die sonde-robotten die Darth Maul helpen om zijn doelwit te vinden. Ik ben ondertussen heel benieuwd of onze toytesters hier een ruimteschip in herkennen. Is het... Nee, maar ik weet al. Dit is een Star Wars iets in een schip. Sowieso, want mijn vader die houdt heel erg van Star Wars. Kun je aan de onderkant het Ik denk dat dat vliegtuig was, zo'n soort van dit is vliegtuig. Darth Maul. Een soort motor en dat hij dan achter iemand aan zit die... Oh, hier kan iets open. Aan de onderkant zit er iets wat open kan. En het is best gedetailed ook allemaal. Echt een stuur en zo. Ik denk dat vliegtuig. Zo, nog de laatste raket erin. En hij is af. Wat een gave infiltrator. Echt super vet. Echt heel tof. Heel gestroomlijnd model ook. Ziet er gaaf uit van alle kanten. Waar moet ik beginnen? Er zitten zoveel leuke speelfeatures op. Hier bovenop zitten de knopjes heel mooi weggewerkt. Als ik hier op zo'n knopje druk, dan schiet de raket weg. En dat kan nog een keer, als je de eerste keer mist. Je krijgt in totaal 3 van die raketten erbij. Dus je hebt er altijd eentje extra voor als die een keer onder de kast terecht komt. Verder de probe droids, de sondes die de Sith helpen om hun prooien te vinden. Dat klepje aan de onderkant, daar zit nu een mooi knopje bij. Zo. Hop, daar gaan ze al. Die gaan dan meteen op het doelwit af, terwijl de Sith Infiltrator gewoon doorvliegt.
Nou, heeft hij eenmaal zijn doel gevonden, dan gaat hij natuurlijk weer landen. Landingsgestel uit. Zo, vleugels weer inklappen. En dan gaat de cockpit open. Ik zal hem even zo neerzetten. Aan de achterkant kan je mooi zien hoe dat werkt. Deze gaat omhoog. En deze gaat omlaag. De loopplank als het ware. Dan gaat dit nog eens een keer open. Ja, en dan is er voldoende ruimte voor een Sith-leerling en zijn lightsaber en zijn speeder. En hij kan als een speer onderweg naar onze helden in dit geval. Saw Gerrera, die hoort dus officieel niet bij deze scène, maar wel bij de set. 25 jaar jubileum minifiguur. Heel tof, bekend uit serie Andor en de film Rogue One. Echt een iconisch karakter. Super gaaf dat je deze op deze manier toch al kan hebben. Wie wel in deze scène thuis horen. Qui-Gon Jinn en Anakin Skywalker. Die maken deze set helemaal compleet. Een heleboel minifigs, een heleboel speelfeatures op het schip zelf. De mogelijkheden zijn eindeloos. Ik ben super benieuwd welke avonturen onze toytesters met deze set gaan beleven. Ik wist het! Ja! Dit is echt Star Wars. 25 years of Lego Star Wars. Oh kijk, hier zitten een soort van bommen in. Zeg. Ja. Lijkt een soort van robot Maar of dat- zo. Ik denk het. Maar het kon toch, het kon open zeg maar. Dus er moet iets zijn waardoor het... Oh, kijk. Ja, misschien... Bommen. Bommen, ja. Hier, doe ze erin. Ja, misschien wel. Ik dacht, dit kan uitklappen. En de Oh, en aan de onderkant ook. kunnen... Aan de onderkant kan het ook. Oh, maar dan heb je gelijk een ander soort schip. 3, 2. Wow. Zit er nog eentje in? Ja. Oh, kijk. En deze kunnen ook dus bewegen. Kijk. Ja. En dan stop je dus deze erin. En doe dit dan hier. Bedankt voor het bekijken van deze video. Ben jij nou benieuwd naar nog meer Lego of ander speelgoed? Klik dan hier!